Wat betekenen de plannen van het kabinet voor het nieuwe jaar voor de gemiddelde Nederlander? Dit is Uitgelicht. Goedenavond. Voor de tweede keer dit jaar gaat Israël vandaag naar de stembus. Na de verkiezingen van 9 april lukte het premier Netanyahu niet om een nieuwe coalitie te vormen. En dus kiest Israël vandaag opnieuw de samenstelling van de Knesset. Straks een gesprek met dominee Kees van Velzen over deze verkiezingen. Maar eerst gaan we het hebben over Prinsjesdag. Vandaag presenteerde het kabinet haar plannen voor het komende jaar. En in de studio heb ik Natasja Naron, directeur van Gabriel Financiële Dienstverlening. Financiële Bescherming, moet ik zeggen. Yes. En Nico Schipper, politiek commentator. Alle twee hartelijk welkom. De troonrede vandaag. Nico, om met jou te beginnen. Wat viel je het meeste op? Nou, wat me het meest opviel, wat ik wel mooi vond, was dat de koning benadrukte dat het op sociale media soms lijkt alsof we in Nederland elkaar over van alles en nog wat in de haren vliegen. En er sprake is van ontzettend grote tegenstellingen. Maar dat we ondertussen, hoewel het soms anders lijkt misschien, nog steeds een land zijn waar heel veel mensen ergens in het midden zitten. En heel veel mensen vrijwilligerswerk doen in stilte. Ja. En die tegenstellingen eigenlijk helemaal niet zo groot zijn. Ja, dus het was goed, denk ik, om daar eens een keer de vinger bij te leggen. Eventjes te horen van de koning. Ja. Ja. Natasja, jij kijkt waarschijnlijk voornamelijk financieel naar zo'n troonrede, naar zo'n Prinsjesdag. Wat valt jou dan op aan zo'n dag? Ja, het is niet dat ik dit jaar nou de enorm schokkendste veranderingen heb gezien. Maar wat wel een beetje verbaasd was dat de belasting voor zelfstandigen wordt verslechterd. Dus die zullen iets meer belasting moeten betalen. Terwijl het juist een groeiende groep is. En ook wel een groep die we denk ik kunnen aanraden. Dat dat juist wat groter wordt. Dus het verbaast me een beetje dat die juist meer belasting moeten gaan betalen. Ja, daar gaan we het straks ook nog eventjes over hebben. Nico, wat mij ook opviel was dat er op een gegeven moment zelfs een soort van disclaimer werd genoemd rondom die koopkrachtplaatjes. Dat er gezegd werd van we passen niet. De levens van ruim 17 miljoen Nederlanders passen niet in een mal, passen niet in die koopkrachtplaatjes. Waarom noemt de koning zo'n disclaimer? Nou ja, er was natuurlijk een gevoel bij heel veel mensen van het gaat nu goed in het land, maar wij merken er zelf niks van. Ja. Stel je voor dat mensen gaan zitten rekenen. Ik zou er 2% op vooruit gaan dit jaar en aan het eind van het jaar even de balans opmaken en het is maar 1,5%. Ja, waar praten we over? Maar dat is echt maatwerk. Dat is echt per situatie verschillend. Ja, maar de politiek hangt daar heel veel aan op. Ja, als ik de afgelopen weken kijk naar de uitgelekte berichten, zeg maar, gaat dat allemaal over die koopkrachtplaatjes. Ja, in Den Haag is dat het instrument om aan te meten of de vlag er goed bij hangt of slecht bij hangt. Ja. En dat koopkrachtplaatje is heilig verklaard. Ja. Maar in de praktijk werkt het vaak heel anders uit dan je zou veronderstellen. Ja, Natasja, is het terecht dat zo'n koopkrachtplaatje dan heilig verklaard wordt? Ja, misschien heel goed om ook even wat toelicht te geven. Wat houdt de koopkracht nou precies in? Ja. Het is eigenlijk een combinatie van drie dingen. Enerzijds de inkomensverhogingen. Dan hebben we het echt puur over de indexeringen. Dus niet als je periodiek erbij krijgt, maar puur als je bijvoorbeeld vanuit een bepaalde branche zegt, gaan 1,2% salarisverhoging voor de hele branche doen. Het tweede is de prijsstijgingen. Dus denk bijvoorbeeld aan de boodschappen in de supermarkt die elk jaar vaak wel iets duurder worden. En een derde is dan de wet en regelgeving. En die derde is dan ook waar dus de overheid invloed op heeft. En waar er ook nu wat veranderingen in komen. Dus ze kijken eigenlijk aan de hand van die drie criteria. Wat heb ik uiteindelijk aan geld in mijn portemonnee om uiteindelijk boodschappen te kunnen doen? En wat kan ik van die boodschappen kopen? Ja, inderdaad. En daarvan is dan nu aangegeven dat het gemiddelde naar verwachting dan 2,1% stijgt. Ja. En dat zal ook absoluut een gemiddelde zijn. Maar het kan zijn dat het voor sommige mensen wel 5% stijgt. Ja. Maar dat het andere mensen bijna niks zal zijn. Nou, maar dan lees je dus dat de middeninkomens daar het meest op vooruit gaan in die koopkrachtplaatjes. Maar wanneer ben je dan een middeninkomen? Is er iemand aan te wijzen waarvan je zegt van die man, die vrouw, die verdient een middeninkomen? Ja, nou in ieder geval qua inkomens tussen de 56 en 81.000 bruto jaarinkomen. Die hebben de hoogste verwachte stijging van de koopkracht, 2,4%. En daar een beetje omheen, dus eigenlijk tussen de 38 en 81, die zitten ook nog vrij hoog. Maar al die mensen hebben toch een specifieke begrotingen, hun uitgavenpatronen en dat soort dingen. Dus dan kan je ze toch niet in zo'n vakje proppen? Nee, dat is precies wat ze je bedoelde. Van dat je ze dus niet in een mal kan gooien. Ja. Want op het moment dat er iemand gaat trouwen of een kind krijgt, dat zijn natuurlijk veranderingen die veel groter effect hebben dan deze iets verandering in loon of
in een regelgeving. Ja, die koopkrachtplaatjes, we hoorden dus net dat daar wordt veel aan opgehangen. Komen die dan altijd uit? Zeker niet. Nee. Okay. Nou, top. Nee, de afgelopen drie jaar is ook de verwachting hoger geweest dan het in de praktijk is geweest. Maar de jaren daarvoor was het op zich andersom. Dat er toen een bepaalde verwachting werd gegeven en dat het uiteindelijk positiever uitviel. Ja. Als we dat dan horen, zeg maar, dat dat eigenlijk niet. Wordt er dan wel politiek verwacht dat die koopkrachtmaatjes uitkomen? Als we horen van ja, dat gaat eigenlijk 9 van de 10 keer niet. Komen niet uit. Ik denk dat de mensen in Den Haag verdraaid goed weten hoe het werkt met koopkrachtplaatjes. Dus dat het niet één op één zomaar door te vertalen is naar iedereen die in een bepaalde inkomenscategorie zit. Ja. Dus wordt dat verwacht? Nee, dat weten ze verdraaid goed. Maar op het moment dat het tegenvalt en dat geluid wordt vaker gehoord, dan werkt het in de politiek wel zo dat oppositiepartijen zeggen, hey, kabinet, jullie doen iets verkeerd, want er is een koopkrachtstijging beloofd, maar het pakt heel anders uit bij mensen. Dus als het over de hele linie teleurstelt, het effect, dan ga je wel zien dat het een politiek dingetje wordt. Dan gaat de oppositie daar natuurlijk gebruik van maken. Ja. Nou was het zo dat het drie jaar geleden dus wel juist positiever uitkwam. Kan dat dan te maken hebben bijvoorbeeld met de toen aanstaande verkiezingen, dat ze het dan voorzichtig inschatten zodat ze iets uit te delen hebben, zeg maar? Dat ze positief komen, of is dat... Ja, nou lopen we het risico dat we hier bij een karikatuur gaan neerzetten van hoe het werkt in de politiek. Maar eerlijk is eerlijk, het is wel vaak zo dat een kabinet in de tweede periode, de zogenaamde oogstperiode, dan inderdaad na een periode waarin de hand op de knip gehouden is, gaat uitdelen, omdat dat bij verkiezingen altijd beter uitpakt. Ja, nou, we gaan het straks nog even hebben over die tweede helft die inderdaad nagenoeg bijna ingaat, hè, die tweede helft van Rutte 3. Gaan we het straks even over hebben. Natasja, het kabinet lijkt de rekening van alle investeringen en mogelijkheden die ze dus willen aanbieden het komende jaar, die rekening lijkt vooral bij bedrijven gelegd te worden. CO2-heffing, afschaf van zelfstandigen. Klopt het ook dat echt die rekening daar neergelegd wordt? Ja, grotendeels wel. Klopt, ja. Ja. En hoe doen ze, want een CO2-heffing, afschaf zelfstandigen, hoe komt dan dat geld uiteindelijk bij ons terecht? Wat voor maatregelen worden daar genomen? Ja, dat met afschaffen van zelfstandigen, dat is dus een bepaalde aftrek, zelfstandige aftrek voor voornamelijk ZZP'ers of in ieder geval mensen met een wat kleiner bedrijf. Die hadden eigenlijk een bepaalde vrijstelling van belasting en die vrijstelling wordt verlaagd. Ja. Daarnaast ook voor multinationals, die konden nu bepaalde belastingen in het buitenland zeg maar verrekenen en daar komt ook een verandering in. Ja, maar dan een afspraak met de Belastingdienst en dan kon je dat verrekenen. Ja, daar komt dus een verandering in. Dus die multinationals zoals Shell of zo, die zullen dus meer moeten gaan betalen. Ja. En ook de vennootschapsbelasting, daar was een verlaging aangekondigd die de komende jaren doorgevoerd zou worden. En die is dus gedeeltelijk weer teruggeroepen. Ja, je zei net aan het begin al eventjes van ja, die ZZP'ers, die worden dus eigenlijk gekort. Terwijl je dat wel heel erg verbaast, omdat dat juist de bedrijven zijn waar we misschien als Nederland, als economie het van moeten hebben. Ja, en het is ook echt een groeiende groep. Dus wat dat betreft verbaast me een beetje. Ik zou het logischer juist vinden dat we die groep ook financieel wat stimuleren. Ja. En hoe gaan die ZZP'ers dat dan merken? Hoeveel gaat ze dat dan kosten, zeg maar? Ja, het hangt een beetje af van wat hun inkomen is. Ik denk dat je even heel globaal gezegd kan praten over zo'n 1.000 euro... dat ze dus meer belasting moeten betalen. Per jaar. Maar het is wel over een aantal jaren heen. Want die aftrek wordt niet in één keer verlaagd. Ja. Maar het gaat in stapjes van €250. Ja, dus het wordt gespreid, maar daar moet wel dus het geld uiteindelijk over een aantal jaren verwacht ik dus dat ze om en bij de 1.000 euro per jaar het gaat schelen. Ja, ja. Nico, vorig jaar verdedigd Rutte nog met hand en tand de afschaffing van de dividendbelasting. Het bedrijfsleven. En nu horen we dus, de rekening komt bij het bedrijfsleven te liggen. Lijkt tegenstrijdig. Nou, ik denk dat het dat ook wel is. Ja, maar wat is er dan veranderd? Wat is er gebeurd? Er is sprake van een kentering. Ik hoorde Dijkhoff vanmiddag zeggen, de fractievoorzitter van de VVD. We zijn tot de conclusie gekomen dat bepaalde dingen die in het verleden werkten, nu blijkbaar niet meer werken. Ja. En er is rond die dividendbelasting natuurlijk een enorme maatschappelijke discussie ontstaan. Waarin gezegd werd, het mag wel een beetje socialer kabinet. Ja. Niet al het geld richting grote bedrijven,
Maar denk ook eens aan de mensen met de kleine beurs. En op dat punt zie je nu wel dingen verschuiven. En dat is met name voor D66 en de ChristenUnie denk ik wel een winstpuntje. Ja, ja. We moeten dat allemaal gaan merken. Natasja, er wordt ook bijvoorbeeld een investeringsfonds opgezet om de economie sterker te maken. Hoe werkt dat dan precies? Ja, dat komt ook een beetje voort doordat die rente nu zo extreem laag is. Dus dat de overheid eigenlijk... Gratis lenen, we verdienen eraan, zeggen ze. Inderdaad. En dan werd gedacht van, nou, wat kunnen we daarvoor goed mee doen dan? En dan wordt er onder andere gesproken over scholing, om daar meer mee te doen. En infrastructuur en meer lange termijn verbeteringen voor Nederland. Ja, klopt het dat we dan gratis kunnen lenen? Want ja, er wordt dus gezegd van, joh, we hebben geld over, dus we gaan de staatsschuld weer vergroten. Ja. Want het is zo lekker goedkoop. Ja, het is inderdaad een beetje een discutabel punt. Aan de ene kant klopt het. Want ja, als je gewoon renteloos kan lenen, dan kost het natuurlijk niks. En misschien dat we nog wel een negatieve rente gaan krijgen. En dan verdien je er zelfs op. Ja. Tegelijkertijd, een schuld moet wel ooit weer terugbetaald worden. Dus ik ben wel heel benieuwd hoe ze dat gaan doen. Want ja, lenen kost toch geld in de vorm van dat je het ooit moet terugbetalen. Ja, en zeker met de wetenschap dat ook in de troonrede gezegd werd dat er een winstwaarschuwing komt met alle financiële onzekerheden die er de komende jaren aankomen. Ja, dat ook. En ik vind ook wel een beetje iets wat je teruggeeft naar iedereen. Dat je aangeeft, nou, ik leen zomaar. Ik vind het ook wel goed om juist niet mensen te stimuleren om alleen maar geld te lenen. Want dat je juist besef moet hebben dat wat je leent ook nog ooit terugbetaald moet worden. Ja, ja. Het is wel mooi om even te zeggen misschien hier dat daarvoor al het beeld van de Jozef-economie gebruikt is. Hè? Jozef die in de vette jaren investeren, voor de magere jaren die zouden komen. Nou, nu gaat het ons economisch goed voor de wind. Er schijnt binnen de Tweede Kamer gezegd te zijn, laten we even kijken naar de Jozef-economie. Nu investeren met het oog op de toekomst en de magere jaren die wellicht komen gaan. Ja, dus nu die leningen aangaan, maar die moet je in de magere jaren dan gaan terugbetalen. Nou, de gedachte erachter is natuurlijk ook dat het investeringen zijn. Hè? Ja. Dat het niet alleen uitgaven zijn die je nooit meer terugziet, maar dat het een investering is in de toekomst van het land. Bijvoorbeeld in allerlei zaken die de infrastructuur raken. Ja. Dus dan komt het geld ook op andere manieren wel terug. Maar het moet terugbetaald worden, dat is duidelijk. Onder andere zeep moeten we het ergens terug. Maar wij zijn als Nederland wel het land met een van de laagste staatsschulden. Ja, dat klopt. Dus wat dat betreft zijn we haast het braafste jongetje van de klas. Nico, we zeiden net al eventjes, we gaan het nog even hebben over die tweede helft. We zitten in de tweede helft van Rutte 3. Ze hebben er 2 jaar op zitten en het vertrouwen neemt toe. Ja. Hoe komt het? Hoe komt het dat dat vertrouwen toeneemt? Nou, ik denk dat in de beleving van mensen, en ik denk ook dat het echt zo is, dat het kabinet de laatste tijd meer daadkracht heeft getoond. We hebben nu een pensioenakkoord. Er is een klimaatakkoord. Dat zijn op 2 punten beleidsterreinen waar moeilijke knopen doorgehakt moeten worden. Gaswinning. Dat is gebeurd. Gaswinning, idem dito. Nu liggen er allerlei plannen om de woningmarkt uit het slop te trekken en met name de jonge generatie te helpen aan een woning. We hebben het over die investeringen gehad. Dus er is meer uitstraling van dit is een kabinet met daadkracht. Ja. En dat waarderen de mensen. Ja, ja. Natasja, als we kijken naar al die plannen, hè, inderdaad die woningmarkt die we voorbij zien komen, onderwijs, defensie, al dat soort dingen. Gaan we er dan als gemiddelde burger volgens jou nou vooruit of achteruit? Of als vooruit, is de bedoeling. Bedoeling. Maar... Zeker. Ja, waar we het eerder over hadden, het verschilt natuurlijk heel erg van de situatie. Ik bedoel, als je je baan verliest en minder inkomen hebt, dan ga je er toch nog steeds wel op achteruit vaak. Ja. Om het een beetje concreet te maken met de verwachtingen, dus met die koopkracht, is dus kijken naar een gemiddeld persoon en kijken naar dus een netto inkomen, wat ook gemiddeld is. Dan heb je het over dat je bijvoorbeeld 10 euro per week extra boodschappen kan doen. Ja. Dan zou je bijvoorbeeld wel je biologisch eten kunnen kopen, wat zo'n 10 euro per week vaak meer is. Of dat je zegt, ik ga 44 euro per maand meer aan goede doelen geven. Ja. Of ik ga 500 euro meer aan een vakantie besteden. Allemaal dat zijn een beetje de bedragen. Ja. Jullie gaan morgen als Gabriel ook een webinar geven zeker. Over deze cijfers. Ja, dan krijg je nog veel meer te horen hierover. Dit soort tips te horen. En dat kan via, waar kunnen we ons aanmelden? Ja, op onze website www.gabrielfb.nl. En dan workshops, dan kan je inderdaad kosteloos aanmelden. Top.
Alle twee heel erg bedankt voor jullie uitleg en jullie duiding. Dank voor jullie komst. Dan nu Israël. Nadat het de huidige premier Netanyahu niet gelukt is om een coalitie te vormen, gaat Israël vandaag voor de tweede keer dit jaar naar de stembus. Netanyahu neemt het op in een nek-aan-nek race tegen zijn rivaal Benny Gantz van de partij Blauw-Wit. Grote vraag of Netanyahu het ook lukt om deze verkiezingen te winnen. Inmiddels aangeschoven, dominee en Israël-kenner Kees van Velzen, hartelijk welkom. Voor de tweede keer naar de stembus. Een half jaar geleden hebben we hier ook zo gezeten. Gaat het dit keer wel lukken om een coalitie te vormen? Want dat is mislukt, daarom nog een keer verkiezingen. Ja. Wat denk je? Ik denk dat het gaat lukken deze keer. Ik denk dat er toch mogelijk wel een winnaar zal zijn, Netanyahu. Als ik blijk dat ik me morgen ontzettend vergist heb, ja, dan zei dat maar zo. Maar ik wil toch wel eens zeggen, ik denk het wel. Om een aantal redenen eerlijk gezegd. Omdat, kijk, het lukt je niet in Israël, om, zoals je dat in Nederland ook niet lukt natuurlijk, om met één partij het te kunnen domineren. Je haalt niet de meerderheid. Dus je moet het altijd van een coalitie hebben. Je moet met andere woorden 61 zetels hebben in de Knesset, anders gaat het je niet lukken. Omdat Netanyahu zeer nadrukkelijk de kant is uitgegaan van een aantal partijen, zou het kunnen lukken deze keer. Ja. We gaan straks eventjes kijken over hoe die strijd gegaan is en hoe die nadrukkelijke route naar die andere partij gegaan is. Ja. We gaan eerst even kijken naar de twee grote heren op het toneel. Mm-hmm. Netanyahu, we kennen hem als premier al jaren. En Benny Gantz. Mm-hmm. Wie zijn deze heren? Wat is het verschil tussen de twee? Nou, hun leeftijd maakt weinig uit. 69 is de een, Netanyahu, en 70 is de andere, Gantz. Gantz is iemand die wel bekend is in Israël. Je ziet heel vaak, dat zie je niet voor Netanyahu, maar wel bij Gantz, dat hij dus een militaire achtergrond heeft. Hij heeft ook met name oorlog in Gaza, tegen Gaza is hij belangrijk geweest. Hij heeft het toneel betreden, ook eigenlijk op het moment dat je wel merkte dat Netanyahu last kreeg van corruptieschandalen, allerlei aantijgingen enzovoort. Ja. En het zijn nu echt absolute twee hoofdrolspelers. Ja, want Gantz is links, Netanyahu rechts, of kunnen we dat niet stellen? Nee, dat kun je niet zo zeggen, denk ik. Links in Israël is redelijk versplinterd. Je hebt wel een tegenstelling seculier-orthodox, dat wel meer, maar links is niet sterk. Bijvoorbeeld de Arbeiderspartij, ik herinner mij trouwens dat ik dat ook een half jaar geleden ongeveer zei, ja, stelt heel weinig meer voor. Ja. Het punt is dat wat toch wel alle partijen bindt, is het besef van een gemeenschappelijke vijanden, een buitenwereld, en het belang van een hele sterke defensie. Ja, maar wat zijn dan wel de verschillen? Want links-rechts is dus niet te benoemen. Wat misschien ook in het Nederlandse politieke landschap misschien ook wel niet meer te benoemen is natuurlijk. Maar wat zijn dan wel de verschillen? Seculier en orthodox, is dat het? Of? Zelfs dat kun je eigenlijk niet helemaal zeggen. Om een voorbeeld te noemen. Gantz heeft gezegd, als ik aan de macht kom, het eerste wat ik ga doen is de Gaza aanvallen en zorgen dat Hamas... Dat geregeld wordt. Netanyahu heeft gezegd, ik pak er een deel van de Westbank of Judea Samaria ga ik nu annexeren. Ik vind het bijvoorbeeld heel opmerkelijk. Voor mij is de partij Zehut, van Moshe Feiglin, die het trouwens niet gehaald heeft, maar bij mijn weten nu weer meedoet, die heeft bijvoorbeeld staan in haar programma, inderdaad ook annexatie van delen van Judea Samaria, wil zo snel mogelijk, onmiddellijk eigenlijk, een derde tempel gaan bouwen. Wil ook vrij wapenbezit. En is ook vooral voor marihuana gebruik in heel Israël. Ja. Hoe moet je dat zien? Zou je daar dan op moeten stemmen? Zou jij erop stemmen als je mag? Die derde tempel spreekt me absoluut aan, zal ik toegeven. Dat marihuana een stuk niet. Minder. Nee. Absoluut. Nee, het is voor alle commentatoren denk ik lastig om te duiden wat het precies is. En het wordt absoluut op de man of de vrouw gespeeld. In dit geval zien we bijvoorbeeld ook dat met de posters in Israël zie je ook van... je ziet een aantal al dan niet stoere heren over het algemeen. Je ziet bijvoorbeeld dat Netanyahu heel nadrukkelijk... hij is op bezoek gegaan bij Poetin, bij Boris Johnson. President Donald Trump heeft hem nog nog militaire hulp toegezegd. Gantz heeft dat natuurlijk wat minder, maar stelt zich op als de man uit één stuk enzovoort. Ja. Maar ook de krachtpatser, de voormalige generaal, die het allemaal gaat regelen. Ja. Maar als wij hier aan tafel de verschillen al lastig kunnen duiden, wat vindt het gewone volk in Israël er dan van als ze voor een tweede keer naar de stembussen moeten, omdat de politiek er niet uitkomt? Er weinig tot geen verschillen zijn. Wat vinden ze van deze verkiezingen? Ja. Het leek voorafgaand aan deze verkiezingen
dat het volk het werkelijk niet, het Joodse volk het werkelijk totaal niet interesseerde. En zoiets had van, oké, ondanks de vrije dag die ze vandaag hebben, ondanks het feit dat het zelfs een vezig is dat dat gebeurt. Ja. Toch merk je, want het was eigenlijk best wel een vuile gebeurde. Er werd ontzettend op de man gespeeld en er werd echt met scherp geschoten, met modder gegooid en dergelijke. En dan zie ik ook wel dat mensen zich daarvan afkeerden. Tegelijkertijd speelt natuurlijk in Israël het besef dat wat er gebeurt, als ik het iets breder mag trekken, wat we nu deze week hebben meegemaakt, met die aanval van uit Jemen, van de Houthis, of dat die van Saudi-Arabië naar Iran. Dan zie je dat natuurlijk de wereld kijkt met een vergrootglas naar al de dingen die daar gebeuren. En we zien natuurlijk ook de dreiging van de 120 of meer duizend raketten die Hezbollah heeft opgesteld in Libanon en datgene wat er gebeurt met Hamas in de Gazastrook. Het is natuurlijk wel zo dat als ik dan inderdaad hoor en zie over onze Prinsjesdag, dan hebben we het niet over defensie, wel over de politie, et cetera. Maar daar is natuurlijk het grote gegeven. Wat doet onze buitenwacht die ons eigenlijk van de kaart wil vegen? Maar speelt dat dan hardliners zoals Netanyahu dan in de kaart dat zo'n conflict op dit moment even speelt? En dat misschien wel weer extra stemmen oplevert? Ik denk het wel. Dat is een van de redenen waarom op je eerste vraag ik antwoordde, ik denk dat hij het wel gaat halen. En ik denk ook dat het grote punt, wat natuurlijk het struikelblok is geweest van die vorige verkiezingen, namelijk hoe zit het met de dienstplicht van de orthodoxen. Ja, dat hij, Israël heeft natuurlijk gezegd, we zullen wel moeten, want er moet wel degelijk een regering komen. Een van de verkiezingsbeloften van Netanyahu was dat hij de Jordaan vallei en ook Hebron wil annexeren als hij wint. Mm-hmm. Wat is het belang daarvan? Gantz heeft dus ook al soortgelijke termen uitgesproken over andere gebieden. Mm-hmm. Wat is het belang van dat annexeren? Echt een ongelooflijk goede vraag en ook weer buitengewoon lastig te beantwoorden. En wat ik in voorbereiding en het op de hoogte proberen te blijven wat er gebeurt, heb ik ook met een aantal mensen gesproken. En ze zeggen, ja, wij snappen het ook niet helemaal eigenlijk. Het is ook een stuk verkiezingsretoriek. Het heeft, je zou kunnen zeggen, te maken met in theorie de Jordaanvallei, dat men niet wil dat tussen, waar de Palestijnse autoriteit het voor het zeggen heeft, Ramallah onder andere en Jordanië een va-et-vient, een heen en weer gaan zou kunnen plaatsvinden. Dat zou je kunnen noemen. Het heeft natuurlijk ook te maken met het feit dat in 2008 werd eigenlijk aan Abbas werd ongeveer alles aangeboden. En het is gezegd nee. Er is natuurlijk ook een soort van vermoeidheid van jongens, we moeten iets doen en dat doet het wel goed bij de mensen. Ja. En zoals natuurlijk het verplaatsen van de ambassade naar Jeruzalem door Donald Trump ook iets los heeft gemaakt, is het ook een soort van steen in de vijver gooien. Ja, maar weten we dan ook niet dat uiteindelijk als ze die beloftes doen, dat als u zei net al van de coalities moeten gevormd worden, dat dan uiteindelijk die beloftes ook gewoon niet doorgaan omdat dat in een coalitie sneuvelt? Ja, maar ja, dat zien we dus overal, waar je natuurlijk een parlementaire democratie hebt, de enige democratie in het Midden-Oosten natuurlijk, en waar je toch met meerderheid moet gaan werken. Dan kun je natuurlijk zeggen, nou, dit is wat we willen, om de later, ja, we hebben het niet gehaald. Ja. Het zou mij niet verbazen dat het dit keer wel gaat gebeuren, overigens. En omdat het ook, ik als christen zeg, het gebied is al van Israël, maar ik zie ook een politieke realiteit waarbij dit soort zaken heel veel sensatie kunnen geven dat we doen. Dat is me trouwens nog meegevallen in wezen in de pers. En Donald Trump heeft zich nog niet uitgesproken. Wel gezegd, ik geef extra militaire steun, maar niets gezegd over dat, wat dan heet annexeren, apart woord, maar annexeren van de Jordaanvallei. Ja. Wat dan als Benny Gantz en Netanyahu samen gaan werken, samen coalitie vormen, of gaat dat nooit gebeuren? Er wordt gezegd dat Netanyahu dat nooit zou doen. Tenmeer daar hij 2, 3 oktober anders voor de rechter zou staan. Dus er is hem denk ik wel vrij veel aangelegen om dit te winnen. Maar ik geloof ook, en ik zag een interview gisteren nog met hem. Dan zie je dat hij natuurlijk vertelt, joh, er zijn toch fantastische dingen gebeurd. Kijk eens ons aanzien in de wereld. En hij is natuurlijk wel een staatsman van allure. Al meer dan 10 jaar record in Israël. Hoe gaat dat verder lopen? We hebben nog kort. Dus. Ja, ik denk dat het, dat er dan allerlei onderhandelingen gaan plaatsvinden waar we natuurlijk eigenlijk niet veel van afwisten. En de afgelopen tijd, bij ons wordt altijd wel gelekt, dit of dat, zus of zo. Ja. Daar niet. En ik zeg dan hier ook, je in de vooraankondiging noemde je mij ook, Dominic Kees van Velsen, Pies Kees van Velsen, Dominic Kees van Velsen. Maar ik heb hier mijn Bijbel meegenomen en er staat in Psalm 122, bid om de vrede van Jeruzalem, laat het goed gaan met hen die u lief hebben. Laat vrede binnen uw vesting zijn, rust in uw burchten. Maar dan staat er, omwille van mijn broeders en mijn vrienden spreek ik nu, vrede zij in u. Mijn broeders, mijn vrienden, dat ik ook in Israël heb.
Dat is wat ik zou verlangen. Vrede. En of dat gebeurt via Gans of Netanyahu, dat er shalom mag komen. Dank u wel, Kees van Velsen, voor dit gesprek. U bedankt voor het kijken. Morgen zijn we er weer. Graag tot dan. Dag.